Hoi, Hoi, vandaag zijn we van 7 uur 's ochtends tot 12 uur 's avonds in Reykjavik. we hebben een auto gehuurd via Thrifty en daarmee gaan we de hele dag op pad naar het zuiden. We hebben samen een route uitgestippeld met allerlei leuke bezienswaardigheden. En in het filmpje gaan we jullie daar wat leuke hoogtepunten uit laten zien. We rijden vandaag vanuit Reykjavik de zuidelijke route en zullen onderweg bij verschillende bezienswaardigheden stoppen. We hebben de auto gehuurd bij Thrifty. Het voordeel van Thrifty is dat je daar de sleutel in de brievenbus kan gooien en dus niet gebonden bent aan de sluitingstijd van het kantoor. Het kantoor van Thrifty is meer dan een uur lopen vanaf de cruise terminal. We hebben daarom gebruik gemaakt van het openbaar vervoer in Reykjavik. Als je het goed voorbereidt is dat goed te doen. Als je meer wilt weten over hoe je gebruik kan maken van het openbaar vervoer in Reykjavik en welke bussen in de buurt van de cruise terminal komen, laat dan een berichtje achter in de reacties. Wil je net zoals wij een auto huren? Probeer dan zo vroeg mogelijk te boeken. Wij waren €165 kwijt voor een Mazda 2 en we hadden 3 maanden van tevoren geboekt en hebben alle verzekeringen aangevinkt zodat we achteraf geen gedoe zouden krijgen. De vrienden van ons uit Portugal hebben een paar dagen van tevoren geprobeerd te boeken en zij zouden dan meer dan €300 kwijt zijn zonder verzekeringen. €165 voor 1 dag autohuur is natuurlijk veel geld. Maar hou er rekening mee dat je voor een excursie via het schip tussen de €300 en €400 per persoon kwijt bent. Dat zou tussen de €600 en €800 met z'n tweeën zijn. Daarnaast heb je met een huurauto veel meer vrijheid om te bepalen waar je heen gaat en hoe lang je ergens wilt zijn. Het verste dat we vandaag willen gaan is de Grothals Senem Setlier bij Jerennishfjera Beach. Vanaf Thrifty autoverhuur is dat bijna 2,5 uur rijden. De all-on-board time van het schip is 11:30 's avonds. We nemen wat speling en houden 10 uur aan als tijd om terug te zijn bij het schip. Thrifty gaat om 8 uur open, dus we hebben ruim de tijd om tussenstops te maken en op ons eigen tempo van alles te bekijken. We komen aan bij de Seljalandsfoss. Van Thrifty naar Seljalandsfoss ben je ongeveer 1 uur en 3 kwartier onderweg. Bij de bezienswaardigheden in IJsland is vaak een mooie parkeerplaats ingericht. Zo ook bij de Seljalandsfoss. Bij de parkeerplaats zijn een groot aantal toiletten, er is een winkeltje en je kan er wat te eten kopen. Het parkeren is overigens niet gratis. Je kan alleen een dagkaart kopen en betaalt hiervoor ongeveer €10. Wij betaalden dit met onze creditcard. Seljalandsfoss is een van de meest iconische watervallen van IJsland. Deze prachtige waterval is het resultaat van de rivier Seljalandsá die spectaculair over de rand van een klif stroomt. De rivier heeft zijn oorsprong onder de Eyjafjallajökull-gletsjer en zorgt voor een consistente en krachtige waterstroom. In dit gebied is een goed toegankelijk wandelpad aangelegd. Deze gaat naar de Seljalandsfoss en de verborgen Purövoss. Naast de Seljalandsfoss en de Purövoss is er nog een derde waterval tussen deze twee watervallen in. Hier hebben we de naam niet van terug kunnen vinden. Weet jij de naam? Laat het ons alsjeblieft weten via de reacties. En dan na een klein stukje wandelen komen we bij de Purövoss. Dit wordt ook wel de verborgen waterval genoemd. En je kan wel zien waarom. Om bij de waterval te komen moet je door een kleine kloof heen. We hadden echt mazzel met het weer. Het is hier sowieso prachtig, maar met lekker weer is het toch net wat mooier. We gaan weer terug naar de auto om naar onze volgende bestemming te gaan. Het DC-3 vliegtuigwrak bij Eyvindarhort. Het water van de Seljalandsfoss valt iets meer dan 60 meter naar beneden in een poel. Deze poel heet Kerrit of Fosker. Daarna gaat het water weer verder als een riviertje. Het DC-3 vliegtuigwrak bij Eyvindarhort is niet ver van de Seljalandsfoss, ongeveer 10 minuten rijden. Op de route vanuit Reykjavik kom je eigenlijk eerst langs het vliegtuigwrak. Maar omdat er bij het vliegtuigwrak geen toiletten zijn en bij Seljalandsfoss wel, hebben we ervoor gekozen om eerst naar Seljalandsfoss te gaan. Mocht je een sterke blaas hebben, dan kan je er dus voor kiezen om eerst naar het vliegtuigwrak te gaan. Ook bij de parkeerplaats van het vliegtuigwrak moet je weer betalen voor het parkeren. Je betaalt via een QR-code op een bord bij de parkeerplaats. De kosten voor het parkeren zijn bijna €10.
Je zal dit bij de meeste bezienswaardigheden in IJsland tegenkomen. Het is voor IJslanders een manier om geld te verdienen aan het toerisme. Hou er rekening mee dat je een creditcard nodig hebt om de parkeerkosten te betalen. Het DC-3-vliegtuig dat hier ligt komt uit 1944. Dit is overigens niet de plek waar het vliegtuig oorspronkelijk is neergestort. Het vliegtuig werd in de jaren 60 gebruikt door de marine van de Verenigde Staten en had als basis Keflavik. Op 25 juli 1969 vloog de DC-3 van Keflavik naar de boerderij Södernes in het noordoosten van IJsland. Bij de landing week het vliegtuig ineens onverwachts naar rechts en raakte buiten de landingsbaan. Er raakte gelukkig niemand gewond, maar het vliegtuig raakte wel dusdanig beschadigd dat het niet meer terug kon vliegen. De kosten van transport en reparatie waren zo hoog dat besloten werd dat het vliegtuig achtergelaten werd in het veld van de boerderij Södernes, vlakbij de landingsbaan. Daar werd het DC-3-vliegtuig gebruikt als schuilplaats voor de paarden en schapen en als speelplaats voor de kinderen uit de buurt. Het werd echter ook een toeristische attractie wat niet goed was voor de dieren van de boerderij. Daarom besloten de boeren August en Steinun dat het tijd was om het vliegtuigwrak te verhuizen. Thomas Birgir, de eigenaar van de Ewentahort boerderij, zorgde er uiteindelijk voor dat het vliegtuigwrak werd verhuisd naar Ewentahort. En nu ligt het dus in de buurt van de Ewentahort boerderij. We gaan weer verder. Onderweg stoppen we nog een keer bij Seyjalafoss om gebruik te maken van de toiletten die daar zijn. We hadden, dachten we, een dagkaart voor het parkeren, maar dat blijkt nu maar 2 uur geldig te zijn. We gokken het erop en hebben er tot op heden niets meer van gehoord. Het ruige IJslandse landschap vinden we werkelijk prachtig. Onderweg in de huurauto is het dus ook volop genieten van het mooie uitzicht. Wat vinden jullie van het IJslandse landschap? Laat het ons weten in de reacties bij dit filmpje. Op de route naar Reynisfjara Beach komen we langs de gletsjer Sólheimajökull. Deze kan je hier in de verte zien. Tijdens ons bezoek aan IJsland in 2012 zijn we bij deze gletsjer geweest. Om jullie een indruk te geven, hier een paar foto's van 2012. Op deze foto's zijn Ramon, zijn broer en zijn vader te zien en krijg je een goede indruk van de hoogte van het ijs. Als je nu de gletsjer bezoekt, zal het er waarschijnlijk anders uitzien. Door klimaatverandering krimpt de gletsjer met 50 meter per jaar. We zijn ondertussen 12 jaar verder, dus reken maar uit. Verder op de route verschijnt aan de rechterkant deze parkeerplaats. Dit is de parkeerplaats om het Salem Santur vliegtuigwrak te bezoeken. Tijdens ons bezoek aan IJsland in 2016 hebben Ramon en ik er vanaf de parkeerplaats 1,5 uur over gelopen om bij het vliegtuigwrak te komen. Tegenwoordig is er ook een pendelbus vanaf de parkeerplaats. De Amerikaanse DC-3 ligt op het zwarte zandstrand van Sólheimasantur, in de buurt van het plaatsje Vík. Het is 24 november 1973 neergestort, waarschijnlijk door te weinig brandstof, omdat de piloot de verkeerde brandstoftank had gekozen. Helaas hadden we slecht weer op de dag dat we het vliegtuigwrak bezochten. Maar het geeft wel mooie dramatische foto's zoals jullie kunnen zien. We slaan het Sólheimasantur vliegtuigwrak deze keer over en rijden door naar Reynisfjara Beach. Onderweg genieten we weer van het prachtige landschap. Op weg naar het zwarte strand van Reynisfjara komen we langs dit kerkje uit 1859, genaamd Reyneskirkja. Er bestaat een legende rondom dit kerkje. Meer hierover zullen we in de beschrijving van dit filmpje zetten. Uiteindelijk komen we aan bij de parkeerplaats van Reynisfjara Beach. Ook hier moeten we weer een dagkaart kopen van rond de 10 euro. Ramon heeft vooraf gekeken naar de waterstanden van Reynisfjara Beach. Rond 3 uur is het laag water. Met laag water kan je in de grot en is er meer ruimte op het strand, waardoor de gevaren van de ruige golf kleiner zijn. We hebben onze reis goed gepland en zijn precies om 3 uur daar. Ook dit is weer een zeer indrukwekkende plek. De grot, de specifieke basaltrotsen, het zwarte zandstrand Reynisfjara en de indrukwekkende rotsformaties Reynisdrankar in de zee. Prachtig, vinden jullie ook niet? Ik maak nog even een foto van Reynisdrankar.
En nog een foto van de basaltzuilen met alle mensen eromheen. En erop. De grot Hans Sanem Sedlier staat bekend om de opvallende basaltzuilen langs de ingang. Het is in miljoenen jaren gevormd door vulkanische activiteit en het koele water van de Atlantische Oceaan. Het interieur van de grot is al even fascinerend, met de basaltformaties die een ingewikkeld bijna buitenaards patroon vormen langs de wanden en het plafond. De grot Hans Sanem Sedlier ligt aan de voet van de berg Rennesfjall bij Fiek. In het gebied zitten vele vogels, waaronder papegaaiduikers, Noordse stormvogels en zeekoeten. We lopen door over het strand richting de indrukwekkende rotsformaties in zee, Reynisdranka. Zoals bij de meeste bijzondere plekken in IJsland is er een IJslands volksverhaal dat de oorsprong van Reynisdranka-pilaren en hun griezelige uiterlijk verklaart. Volgens de legende zagen een paar trollen 's nachts een schip op zee en gingen ze het water in om deze te bereiken. Ze kregen het schip te pakken en begonnen het naar de kust te slepen. Maar zoals vaak gebeurt in trollenverhalen, was hun timing verkeerd. Voordat ze ook maar in de buurt van de schaduw waren, brak de dageraad aan. De trollen werden onmiddellijk in steen bevroren en zijn sindsdien vereeuwigd gebleven als waarschuwing voor hun verwanten. We gaan weer teruglopen richting de auto. In de verte zie je de rotsformatie van Déroulé. Hier gaan we hierna naartoe. Het ziet er heel kalm en ongevaarlijk uit als je Ramon zo op het strand ziet lopen. Maar Reynisfjall is een van de gevaarlijkste plekken in IJsland. Er zijn geen belangrijke landmassa's tussen Antarctica en Reynisfjall, waardoor de golven de hele lengte van de Atlantische Oceaan hebben om kracht op te bouwen. Dit betekent dat de zogenaamde sneaker waves zelfs op rustige zomerdagen uit het niets kunnen komen en veel verder het strand op kunnen komen dan je ooit zou verwachten. Let dus goed op, houd afstand tot de branding en ga niet met je rug naar de branding staan, tenzij je op grote afstand staat. Ramon probeert nog even een rots op zijn plek te zetten. En nog even een selfie bij de basaltzuilen bij de grot Hans Sanem Sedlier. Voor de liefhebbers van de serie Game of Thrones. Het strand Reynisfjall wordt in seizoen 7 gebruikt als Jon Snow en Daenerys Targaryen over het zwarte strand lopen. Daar wonen haar draken Drogon en Viserion in de grot. Ramon en ik vonden de vis en chips in Isafjordur zo lekker dat we de verleiding niet konden weerstaan om weer vis en chips te nemen bij het Black Beach restaurant vlakbij het strand en de parkeerplaats. Helaas viel deze vis en chips tegen. Onderweg naar Déroulé waren Ramon en ik er eigenlijk beroerd van. Misschien dat ze het vet niet goed hebben laten uitlekken. Déroulé leek in de buurt, maar je moet er een behoorlijk stukje voor omrijden. Maar ook hier is de omgeving weer prachtig, dus het is prima zo. Bij Déroulé heb je de kans op papegaaiduikers te zien. De beste tijden zijn tussen 7 en 10 's morgens en tussen 6 en 10 's avonds. We waren uiteindelijk om 5:15, iets te vroeg voor het zien van de papegaaiduikers. We hebben uiteindelijk geen papegaaiduikers gezien, maar we hebben wel genoten van dit soort prachtige uitzichten. In de verte zie je de vuurtoren van Déroulé. Deze vuurtoren begon in 1910 als een Zweedse vuurtoren met ijzeren frame. In 1927 is de vuurtoren opnieuw gebouwd met beton en is die geworden zoals je hem nu ziet. De Déroulé vuurtoren is voor IJsland de eerste vuurtoren aan land en ook de helderste. Het hoogste punt van de lantaarn ligt 123 meter boven zeeniveau en het licht ervan is te zien op afstand van 43 kilometer. De naam Déroulé komt van deze rotsformatie. Déroulé betekent namelijk zoiets als eiland met een deurgat. De kracht van de oceaangolven heeft de zwarte basaltrotsen uitgesleten tot een 120 meter hoge boog. De boog is zo groot dat schepen en zelfs kleine vliegtuigen er op bepaalde tijden doorheen kunnen. Tegenwoordig is Déroulé geen eiland meer, maar ten tijde van de kolonisatie van IJsland van 874 tot 930 was Déroulé dat wel. Tijdens de laatste ijstijd was IJsland geheel met ijs bedekt en door de gigantische druk werd IJsland letterlijk de grond ingedrukt. Bij het verdwijnen van het ijs nam de druk af en reist IJsland nog steeds langzaam omhoog. Daardoor was Déroulé ten tijde van de kolonisatie nog een eiland, nu is het een klif aan zee.
We moeten gezien de tijd weer verder. We beginnen aan onze terugreis naar Reykjavik. Nog een laatste blik op Reynisfjara Beach en de prachtige omgeving. Bij vertrek van Diroley zagen we overigens een bord waarop werd aangegeven dat het natuurgebied wordt afgesloten voor bezoekers tussen 7 uur 's avonds en 9 uur 's ochtends om de vogels rust te geven tijdens het broedseizoen. Dit is van 1 mei tot en met 25 juni. Dus als je bij Diroley papegaaiduikers wilt zien, dan moet je er tussen 9 uur en 10 uur 's ochtends zijn of 's avonds tussen 6 en 7. Het is heel erg rustig op de weg, dus Ramon kan even stoppen zodat ik een foto kan maken van de gletsjer. Op de terugweg naar Reykjavik slaan we af bij Skógafoss. Dit is ook de weg naar Kverknefoss. Bij een eerder bezoek aan IJsland in 2012 zijn we bij de Skógafoss geweest. Hierbij nog wat beeldmateriaal van ons bezoek in 2012. Hier zien we nog 12 jaar jonger uit. De tijd vliegt. Vanwege de tijd slaan we nu Skógafoss over en gaan we hier rechts naar de Kverknefoss. Heel bijzonder. De parkeerplaats bij Kverknefoss was gratis toen wij er waren. Vanaf de parkeerplaats bij Kverknefoss kan je in ongeveer 20 minuten via een mooi wandelpad richting de waterval lopen. Onderweg zijn er genoeg momenten om een paar mooie foto's te maken. De waterval ligt boven een diep ingesneden basaltplaat in de Kverknierkloof. De kloof was vroeger de kustlijn van IJsland, maar door het omhoog reizen van IJsland naar de laatste ijstijd, ongeveer 10.000 jaar geleden, is de kustlijn 5 kilometer verplaatst. De kloof is prachtig om doorheen te lopen met het stromende water, het donkere gesteente en het groen van het mos. De waterval is het resultaat van de rivier de Kvetna, welke over de rand van de kloof stroomt. De rivier Kvetna heeft zijn oorsprong in de gletsjer Eyjafjallajökull. De vulkaan onder deze ijskap was de vulkaan die in 2010 uitbarstte, met grote gevolgen voor het vliegverkeer. In heel Noord- en West-Europa tot in Frankrijk toe werd het vliegverkeer volledig stilgelegd door de aswolken die vrijkwamen bij de uitbarsting. Ramon wil nog even achter de waterval langslopen. Als je achter de waterval staat, dan kijk je de Kverknierkloof in met op de voorgrond de Kverknefoss. Ramon is toch nog behoorlijk nat geworden. En ik ook, zoals je kan zien. We leveren de auto weer terug in bij Thrifty in Reykjavik, gaan met de bus richting de cruise terminal en lopen daarna richting het schip. Wil je geloven dat het hier 22:30 's avonds is? In juni en juli wordt het in IJsland niet donker, hooguit een beetje schemerig. Dit wordt ook wel de middernachtzon of midzomernachtzon genoemd. Vond je dit filmpje leuk? Geef ons dan een duimpje alsjeblieft. Als je de volledige cruise wilt zien, klik dan op de link in de omschrijving of op de link aan het einde van onze video. In onze cruisevideo's laten we onze ervaring aan boord zien en onze belevenissen aan de wal. Wil je nog meer leuke filmpjes zien? Kijk dan eens op ons kanaal Dutch Travel Couple. Bedankt voor het kijken en we hopen je snel te zien in een van onze andere video's. Doei!